Ha, sinne in is het al jaren het gemme er weer sinne vast gema meestal is zo aan studio CBBC ALBA han man son. Da iedereen en Bhreug. Nog die 3 pieces visagie in de screen bij een jaar 4 agus bij ondernaam nach een liedje 4. Veel machine opera gemaakt JH4. Tjus Bekah. Ha, gejara. En nog had me een Lochlannaich. Ba na Lochlannaich anitje is zo'n ewieke one. Oké, je naar de haking. Die klokketje le uitgenodigd. Ham sokken zijn vier, dat je wel niet. Ga weer een glauwen achter dal Jan Skol. Ach, ik jongens voor wie ik eens skielachen. Zullen we een beetje vier kutje? Gaan je laten kwaad laten zo gewoon? Gaan je? Veel wel shoffier, agus veel wel shoffier. Klokketje, agus wie jongens voor skielachen. Zullen we een keer gewoon? Oh, ga een klokketje le uitgenodigd. Wow. Heb het beetje voelen, ha shit. Heisen. Kijk eens. Jij had de Valhalla naar de wasig, je gaat 3 lijn sappen. Stel me een stoche vier. Zie het voor Loki Freya, agus Freya kun je in de G genaken. Stel me een wel schön. Ga je er steun en je mag ook als jij ouden. Ha zin vier. Ga zullen me een jachtje doen en dan mag ik als jij Thor. Oh, hou kerst, Bekah. Hou kerst. Thursday, let me kerst. Hou kerst. Hou kerst. Hou kerst. Hou geliefd, Bekah.